Jeetje, Leon. Ja, ik laat het even op me inwerken hoor, want jij loopt hier iedere dag natuurlijk. Maar, ja. Maar dit is toch van een schoonheid, die hei in bloei. Prachtig. Even kijken, wat zit hier nou? Wacht even. Oh, een hegemus. Nee. Wat een enorm groot gebied. Ja, het is natuurlijk het gevaar dat we om de meter stilstaan en weer iets moois zien, maar we zijn op weg, hè? We zijn op weg naar de Kerf, ja. De Kerf. Ja. De wereldberoemde Kerf, mogen we wel zeggen, hè? Inderdaad. Toch? Ja, klopt. Staatsbosbeheer graaft een geul in een schoorselduinerij van ongeveer 50 meter breed. Het is een uitnodiging aan de wind en de zee om hun gang te gaan. In 1997 waren de Schorrelse duinen even wereldnieuws. Ook in het buitenland waren beelden te zien van bulldozers die een gat in de duinen groeven om de zee toe te laten in het achterland. We hopen dat bij hoogwater, en dat uitgerekend is ongeveer 2 keer per jaar zal dat het geval zijn, dat deze zee dan die vallei, door dat gat, de vallei binnenstroomt. En door dat zoute water natuurlijk komt er zout in de bodem terecht en daar groeien dan weer plantjes op die daarvan houden. Ja, dit is heel bijzonder. Hier is een gat gemaakt in de buitenste duinerij. Na jarenlang vasthouden, dichtzetten, zorgen dat hij op zijn plek blijft, maak je een gat. Het Schorrelse duin is een kalkarm systeem. Het zand wat hier ligt, of het gebied wat hier voor ons ligt, is kalkrijk. Dus je krijgt wat meer kalkrijk materiaal naar binnen. Je krijgt zout naar binnen in een wat zoeter systeem. Dus je krijgt heel veel diversiteit. In totaal drong het zeewater via de Kerf zo'n 30 keer het duingebied binnen en liet daarbij telkens een plas zoutwater achter. De laatste keer was in 2008. Kijk, het is wel grappig. Hij was ook heel laag. Hij was echt 50 meter breed en helemaal laag. Dat gat. En je ziet nu wel, want het is in 97 gemaakt. En je ziet nu wel door de jaren heen dat de natuur wel weer zijn plekje weet. Dus je ziet helemaal, er komen weer nieuwe duinen ontstaan. Er ontstaat een drempel. Dus de kans dat er water inspoelt de komende jaren wordt wel wat kleiner. Dus je bedoel, er moet een beste zee komen, zeg maar, wil het naar binnen komen. En nou even over dat kalk, want je zegt hierachter kalkarm. Ja. Dat is natuurlijk bijzonder aan dit gebied. Ja. Kalkarm. Daar kalkrijk. Ja. Dit is heel bijzonder, die natuur. En dan ben je toch blij dat er weer kalkrijk instroomt. Ja. Waarom wil je dat dan? Het zorgt voor diversiteit. Maar zijn er dan weer plannen om hem weer opnieuw open te graven? Nee, in principe is het gewoon, kijk, er ligt zeg maar een verzwakking. Hij is open, dus hij kan stuiven, hij kan inspoelen. Dus ja, we moeten geduld hebben. Ja. We zijn met Leon terug bij de Kerf, waar de zee vrij spel kreeg en er voedselrijk water binnenstroomde. Wat voor een grotere variatie aan planten zorgt. Hier profiteert gelukkig ook het konijn van. Oh, hier is een konijnenspoor. Ja. Dit, toch? Ja. Hey, Ja, dit lijkt wel op konijn. Ja. Voorheen zaten er in de Schorrelse duinen best wel veel konijnen. En dat is echt de laatste jaren echt behoorlijk ingezakt. Ja. Maar de plekken aan de kust, waar nog kalkrijk materiaal binnenkomt, waar toch wat meer voeding te vinden is, eiwitrijk materiaal, daar vind je nog konijn. En je ziet hier al allemaal keutels, allemaal latrineplekken van konijn. Ja, dat zijn natuurlijk allemaal weer voedingsbodems voor schimmels, voor insecten. Kijk, die konijnen hebben natuurlijk een heel bijzondere rol in dit systeem. Het is natuurlijk de natuurlijke grazer. Ja. Dus hij houdt veel plekken open, hij zorgt voor dynamiek, hij graaft. Dus dat zijn allerlei plekjes waar weer allerlei insecten in kunnen gaan zitten, of zandhagedis bijvoorbeeld. Hij maakt holen. Maar inderdaad, hier zijn ze overal bezig geweest. Zeg. Dit is eigenlijk een duiningenieur, dat konijn. Hè? Ja, kijk, het is een dier met inderdaad lokaal heel veel impact. Dus als het nou slecht gaat met het konijn, wat vele jaren zo was, met ziektes en alles, wat gebeurt er dan met zo'n duingebied? Nou ja, op die clusters waar die konijnen zitten, raak je dus je bouwen kwijt. Maar je raakt ook zeg maar, je begrazing kwijt. Dus je hebt kans dat het ruiger wordt. Konijnen zijn echt hele mooie korthouders. Ja. En dan groeit het dicht? Dan groeit het dicht, ja, klopt. Dan heb je niet meer van dit soort open stukjes. Je hebt allemaal van die kleine microgebiedjes door konijn en die raak je dan kwijt. Kijk, en die duindoren, dat is ook zeg maar, de soort die zeg maar, van dat kalkrijke materiaal houdt.
Dus hier staan we eigenlijk weer op het plek van hier is dat water binnengekomen met dat kalkrijke materiaal. Ja. En je ziet meteen dat de vegetatie reageert. Ik zie hier toch ook wel, Leon, wel afval liggen, hè? Ja, ja. En hier plastic ertussen. En wat je zag zeg maar, met het volstromen van die kerf in die goede jaren. Ja, het is een soort afvoerputje, dus er wordt massaal water en materiaal wordt er naar binnen gedouwd. Ja. En het water trekt zich terug. Maar inclusief allerlei aanspoelsel. Dat En blijft we hierachter. hebben echt heel veel jaren nadat het ondergelopen was, hebben we gewoon echt containers vol met vuil ingehaald. Hier, kijk, dit En dit ook, ja. allemaal tussen brillenpootjes. Het is heel Alles wat extreem. er op zee drijft, wordt dan Ja. hier eventjes gedumpt, zeg maar, door de zee. Het is dan nog het fijne spul, maar in die beginjaren koelkasten, visnetten, echt er Oh, kwam ja? van alles mee. Ja, dit is kleiner spul. Ja. Ja, Leon, nou op de heenweg. Jeetje. Jeetje. Het is wel heel veel hier, zeg. Ja. Kijk, op de heenweg keek ik alleen maar naar konijnen en wespenorgissen. Moet je nou zien, zeg. Dat is even... Als nou iedereen die hierheen komt en van de kerf komt genieten, Zo'n handje meenemen. ook gewoon zo'n handje meeneemt. Ja, dat zou een heel stuk schelen. Het is gewoon weg is maar weg. Dat dat dan je bijdrage zijn aan Bezoek van de kerf. bezoek van de kerf. Neem vooral iets mee.